We stuwen dit programma naar grote hoogtes. Of ja, zo'n metertje of 5. Dat gebeurt op verzoek van Chantal. Daar moet een hele goede reden voor zijn. Ja, vandaag gaan we een stukje geschiedenisles erbij doen. Dus ik wil graag een beetje de oorsprong van de tuinen zoals wij die vandaag de dag kennen, laten zien hoe dat het vroeger is ontstaan. Nou, we kijken hier uit over het Rosarium. Die is helemaal in barokstijl opgebouwd. Ja, dat past ook helemaal bij het kasteel, want het is uit de 18e eeuw, in de gloriedagen van het kasteel. Er is een tekening van en eigenlijk de contouren van die tekening zijn door de tuinarchitect in de jaren 80 gebruikt om deze tuin opnieuw tot leven te brengen. En eigenlijk wat heel erg opvalt is de symmetrie. En je ziet het al, we hebben één mooie zichtas naar achter toe, naar de mooie waterval. Ja. Maar die zichtas die loopt vandaar naar het kasteel en dan komt hij uit op de florakamer. Ja. Dus zelfs in de 18e eeuw is er al rekening gehouden met tuinarchitectuur. Ik herken het wel bij mezelf ook, dat ik de tuin ook heel graag zo een beetje recht heb aangelegd. Maar dat komt eigenlijk nog van vroeger uit. Ja, het is eigenlijk hetzelfde als bij mode en bij architectuur in de huizen. Sommige dingen herhalen zich en we gebruiken de goede invloeden van vroeger, hergebruiken we nu op een andere manier. Denk aan borders en zo. Ik denk als je 9 van de 10 huizen om je heen ziet, heeft een border, al dan niet symmetrisch. Maar eigenlijk zijn het invloeden van heel vroeger al. Hier is de symmetrie ver te zoeken. Ja, in de 19e eeuw kwam de Engelse landschapsstijl naar Nederland. En je ziet het ook al, het moest allemaal veel natuurlijker. Waar de baroktuin echt gemaakt en strak afgebakend was, ging men hier weer terug naar hoe het er in de natuur ook een beetje uitziet. Het kenmerkt zich door glooiend landschap, water en grote groepen bomen. Het ziet er allemaal veel meer uit zoals je het in de natuur tegen zou komen. En dit zie je nu nog heel veel terug in grotere parken of in grotere tuinen. Zie je dat ook terug in de kleinere tuinen? Ja, dat zie je wel terug, maar dan niet zo groot als dit. Nee, dat snap ik. Natuurlijk zie je ook in kleinere tuinen terug, maar vaak zie je toch in kleinere tuinen, omdat we minder ruimte hebben, dat toch het afgebakende er toch iets meer terugkomt. Die symmetrie van vroeger, blijft die wel altijd er toch een beetje in zitten? Ik denk dat je moet vergelijken met de mode. Daar komt ook om de zoveel jaren herhaalt zich iets. Dus ook al is het nu misschien wat natuurlijker in de tuin, over een aantal jaren wil men misschien toch weer dat strakkere. En dan zie je toch wel weer meer die symmetrie terugkomen. Alleen zullen we dan andere materialen gebruiken om het weer eigentijds te maken.